Nou, kom maar. Kom maar, jongens. Ik heb van alle handen beestjes wat en ik ben een beestenliefhebber in de zin van ik ben beestenliefhebbers die weten alle namen precies en alle soorten en dat zegt me niks. Ik ben echt een beestenliefhebber en dan kiest ze min of meer van het plaats. Bram moet eerst wat eten hebben, dan worden pikt er in de koeten. Ja, kom maar. De reden triet het verhaal van mij is dat ik vreselijk geniet van de beestenboel op basis van hoe dicht dat beesten toch bij mensen staan. De gedragingen van beesten lezen vreselijk dicht bij de gedragingen van mensen. Nou, dan heb ik hier nog hangbuikzwijn. En ik heb hier 4 kangoeroes erin. Dit kangoeroevrouwtje was nou in beeld heeft. Het is nou een jonkje van vorig jaar. Die had dus vorige week het toon, die had zijn liedsten uit de buidel verlenen. Hij weer onderkoelen, één ding. Ik denk hij moet warmte hebben en hij moet brandstof van binnen. Hij moet melk in, dan warmte van buiten en brandstof van binnen. Nou, we zullen het zien. Dat is altijd mijn doel geweest. Ik ken net beesten diermaats, ik ben een jager. Ik wil alleen maar beesten proberen op te wijzen. Lukt het en doet de natuur het oors, dan is het zo. Dat beestje heb je hier in de hamer. Nou, je kan zien dat het al beweegt, want hij jet niet van. Nou, ja. Nou, dan pakken we hem er even uit. Dus hij heeft hem alweer een beetje vrijmaken van de tekentjes. Dus hij begint alweer wat uit, ja. Nou, dan is die er weer even heen. Nou, dat kost weer even op 10 plakje. Zodat is er even voor die kist. Nou ja, dit is hem dan. Hij doet het boven wondergoed. Ik had het absoluut net verwachten, want hij is hartstikke actief en hij drinkt goed. En uiteindelijk, nou ja, hij is zo levendig als wat, nou. Dat is het laatste. Nou, en maken wat een snoetje voor doen en altijd even. Ja, dan straks een pruiste nog. Nou. Goed zo. Beetje dronken van alle melken. Nou. Ik kan er gewoon een boeten. Ja, een boeten even wat kleed hebben. Maar ik heb hem snel, ik heb een boeten hand, maar dan is het al gauw dat er wat koud wordt, zeg maar. Dus ja, het is nog prachtig mooi waar natuurlijk. Ik heb weer hier natuurlijk, zo nou en dan. Ja, wat hebben we hier? Hey, rustig. Nee, net de botknuffel, dat ken ik maar net. Nee. Net te gek. Mooi rustig, ja. Zo. Hey. Ja, slik je mooi wel. Ja. Dat is hier mooi. Ja, dat vindt er wel fijn. Ja. Nou, dat vindt er wel lekker, even slikje. Een boatje. Ja. Bonnie, hoe belangrijk is die heid voor jou? Ja, mijn heid wie mijn alles. Hè? Het was mijn beste vriend. En ik heb gewoon heel veel van hem geleerd. Ik mis hem elke dag. Er gaat geen dag voorbij dat ik niet aan hem denk, weet je wel. Ja, ik ben vele verloren. En daarvoor ben ik uiteindelijk ook gestopt met wat ik deed. Ik kon niet meer, ik was stuk.
En zo'n beetje 4 jaar geleden knapte ik. Toen ben ik naar Ibiza gegaan om bij te komen. En daar ben ik gaan schilderen uiteindelijk. En ja, daar is het eigenlijk allemaal begonnen. Dit is wat ik wil en ik wil niks meer anders doen dan dit. Het is gewoon, ik ben altijd lasser geweest en constructiewerker. En ja, als lasser zit je eigenlijk altijd in het donker. En je zet je helm op en je zit in je eigen wereld. En ja, dat wil ik niet meer. Ga mee. Pablo, ga mee. Kom eens hier. Pablo is voor mij heel erg belangrijk. Pablo is echt mijn beste vriend. Waar ik ga, gaat hij ook. Ik zou geen leven meer zonder Pablo kunnen voorstellen. Het is echt, sinds ik hem heb, is mijn leven echt veranderd. 3 jaar terug heb ik hem gekregen. En sindsdien zijn we echt onafscheidelijk. Dus dat is echt zo fijn om een goede vriend te hebben. Maar het is natuurlijk wel een heel guitig gezicht, om het zo maar te zeggen. Ja, dat heb ik dus vaker gehoord. Hè. Pablo is natuurlijk niet de allergrootste hond. Maar het is liefde. Weet je, je kan zeggen, ik val op brunette, maar je komt thuis met een blonde vrouw. Dus, hè, en voor mij is het gewoon, ja, het is een fantastisch beestje. En weet je, ik heb geen pitbull nodig om mijn mannelijkheid te tonen. Hè? Ik bedoel, ik ben mans genoeg voor een chihuahua. Hop. Nee, ja. Poppy, hou van elkaar, hè? Ja.